Questions. Geen nood aan groepies, kon sowieso mijn flow sterk woepie. Want ik zit op zoek achter mijn goudberg Cherokee of veteraan, maar ergens in de midden, omdat ik aan de weg timmer niet verbonden is aan mijn bouwwerf. Ieder rouwvers dat ik schrijf laat ik drogen, wat ik joren, zodat ik de potentiële kracht verhoog. Ik investeer een tijd in mijn passie tot aan de kern, dus zit er 15 jaar vakmanschap in elke bar dat ik ben. We maken titels, schreef ik nog maar 37 dagen, have ik eigen platen dat creëerde alles dan ze vragen. Mijn eerste grote liefde, muziek, de taal, het leven als geheel, het grote kosmische verhaal, dat verlezen men zonder de angst van Pascal. Het oneindige valt niet te reduceren tot getal, God op zoek naar hoe dat alles interconnecteert. Je gaat leren uit het leven, dat je maar simpelweg probeert. Geloof niet in de zaan dat je het langst hoort. Er zijn alleen vragen zonder antwoord. Zoek naar je eigen argument. Vergeet wat je geleerd zit, dat start met kersverse fundament. Je eerste schooldag is zo je eerste stappen in de wereld zet. En ieder kleine rimpel, schildere boodschap met vlaggen wimpel. Wordt er maar zelden gepresteerd, maar doe je best. Dat is het enige dat je kan geven, leert de les. Moment dat leven je op de proef stelt, je gaat zien de echte kennis dat je toesnelt. Het is de reflectie in de spiegel die je leraar is. Leer doet je fouten voor te groeien, soms is meer dan misgelopen, maar het is vroeten voor een vrucht te fabriceren. Geloof ze niet als ze je willen limiteren, want alles is mogelijk zolang dat je er maar in gelooft. We zien van onze meeste droom beroofd achter de schoolbank, waar dat in kotjes en in regels zit gegoten. Wat dat woorden niet de magische betekenis ontsproken, maar juist er nog een lege guls van taal zijn verloren in het gezever van een verkeerde vertaling. De wiskunde is geen kunde meer van het westen, maar als ze meer formules doen is allen doen vergissen tussen taal en wat dat taalt. We weten niet meer winnen te vertalen, want niet ergens in een gazette werd gespeeld. Een spel van woorden wat dat jij gevangen zit, maar breekt los en geeft alles is juist de platsen of je slot de bal mis. Volgt de betekenis van woorden in de ruimte die je leert wat je moet weten, vangt de storm in de luwte. Geloof niet in de zaan dat je het langst hoort. Er zijn alleen vragen zonder antwoord. Zoek naar je eigen argument. Vergeet wat je geleerd zit, dat start met kersverse fundament. Geloof niet in de zaan dat je het langst hoort. Er zijn alleen vragen zonder antwoord. Zoek naar je eigen argument. Vergeet wat je geleerd zit, dat start met kersverse fundament. Geloof niet in de zaan dat je al het langst hoort. Er zijn alleen vragen zonder antwoord. Zoek naar je eigen argumenten. Vergeet wat je geleerd zit en start met kersverse fundament. Geloof niet in de zaan dat je al het langst hoort, nee. Er zijn alleen vragen zonder antwoord. Zoek naar je eigen argumenten. Vergeet wat je geleerd zit en start met kersverse fundament. Question. 5 milliards de questions. 5 milliards de questions. 5 milliards de questions. Now that you are ready for your second lesson, let us look back and see what were the most important things you have learned from your first lesson.